We zijn hele grote fans. En we luisteren wel elke dag Flemings muziek. Mijn favoriete lied is Hypnose. Ik ben onder hypnose. We waren gewoon aan het shoppen. En toen hoorden wij Fleming opeens zingen. En toen zei June, waar is hij? Sommige kinderen wisten het. En voor anderen was het een grote verrassing. Vanmiddag stond Fleming ineens in Den Bosch en gaf hij een verrassingsoptreden. Elke ruzie maakt ons huisje meer kapot. Beroemd uit het Nederlands, die heel dicht bij mij staat, daar maak je ook niet elke dag mee. Heel cool en leuk, want ik heb hem nog nooit zo dichtbij gezien. Ik heb Karen meegezongen, super cool. Dat Fleming hier is, heeft te maken met het grote kunstwerk achter hem. Vanaf vandaag is die mega muurschildering voor iedereen te zien. Het is gemaakt door een paar kunstenaars. Onder andere door de vaders van Nova en Ronin. Nou, papa was dus echt niet vaak thuis. En dat vonden wij ook wel jammer. Maar papa heeft wel echt hard zijn best gedaan. En uiteindelijk is er wel een mooi resultaat gekomen. Ik vind het heel erg cool dat hij een soort van samen zat te werken met Fleming. En dat hij ook binnen 8 dagen dit kon maken. Ja, je hoort het goed. Dit mega kunstwerk is in 8 dagen gemaakt. Fleming komt zelf uit Den Bosch, maar de afgelopen dagen ging hij hier expres niet naartoe. En daardoor zag hij het kunstwerk vandaag ook voor het eerst. Zo, wat vet zeg. Ja, indrukwekkend. Heel groot en ik vind het wel mooi. Verschillende kleuren en zo. Ja, het ziet er wel goed uit. Ja. Deze kunstenaars werken vaker samen met artiesten en dan gebruiken ze altijd de tekst uit een van hun nummers. En bij Fleming is dat het nummer Paracetamolle. Stop nou eens met zeiken en boze appjes schrijven. Ik heb paracetamolle om een kop in kant te krijgen. Ruzies blijven drijven en goede slechte tijden. Is het nou zo moeilijk om te zeggen, schat, het spijt. Het is echt een beetje de vertaling van mijn liedje, maar dan door twee kunstenaars gemaakt. Dus dat is heel gaaf om te zien, zeg maar, de struggle in de relatie, wat barst. Dus te gek dat zoiets in de binnenstad hangt. Het is gewoon uniek. Ik zie wel een man en een vrouw. En glasscherven, dat heeft ook een beetje te maken met iets wat kapot gaat. Ik vind het wel mooi en ik vind het ook goed bij het liedje passen. Anders, dan laat ik los. Ik vind het gewoon super cool. Ik was er gewoon bij. Schat, dan laat ik los.